ik hem al? Ja, wat is er? Mag ik alsjeblieft even naar het toilet? Jongen. Kingdom, je naam vergaat even aan de kant, want jullie zijn allemaal al verdreven van het land. Het ligt niet aan de dag, dus zo lelijk als de nacht. Zet jezelf niet op de kaart, want we vegen je eraf. Te gretig voor de macht, dus we geven geen ene kans. En we zetten je voor schut, je hele leger is een graf. Je kan alleen winnen met 700 man, je schiet met slogans, maar houdt het zeker niet in stand. Al die praatjes vullen geen gaatjes, en jullie imago, dat is niet echt een plaatje. Iedereen haat je, en het is een ravage. Wij zijn de bazen, jullie lopen hier stage. Blaffende honden bijten niet te kunnen beter wegblijven. Jullie zijn slechts het schoothondje van de empire. Ik heb die lap rap door omdat ik hem echt tackle. Dus beter ga je retrieven naar deze rap battle. Jullie zijn played out, wij zijn next level. Je draagt water naar de zee, dus beter dat je nu wegpeddelt. De elemental zal je sowieso wel smekken. Wanna be Oostblok en dan sta je dat schaakmat, dan kan de koning je niet redden. Want koning Kemal, dat is geen probleem, y'all. Hij is makkelijk te handelen als apparaten van Tefal. Terug naar de woestijn, het is afgelopen. En na deze vloedgolf zeg ik Sander open. Vertrap je hard als kakkerlakken in Amsterdam. Jullie woestijn, poesie voor en in de kattenbak. Hoe wil je kräften? Alles is de mijne, Eclipse versloeg jullie. Gast, dat is een meisje. Je ziet spoken, ben je schizofreentje, je bent als een nekkastje, want je doet niet in je eentje. Zit je in een boyband, die denk je dat je bent boy. Kleuren van de empire, ben je soms een fanboy? Verdeel je land door een hertog dan. Antropia is de sterke drank, jullie zijn de hertog Jan. Jullie zijn fake bij de werkelijkheid. En ook al win je steeds voor de sterke strijd. Zet je stap op een pad in je nek, ben je kwijt. Zet je best een beetje voor, maar op je kräften mij. Empire split, jullie strijden niet met eer. Worden er steeds armer, ook al heb je daar een keer. Maak je honderden liedjes, je wordt vermosseld als mieren. Misschien komen jullie niet eens voor in de volgende season. Want wij ontvangen liefde.